Toegekomen aan het laatste en zuidelijkste gebied in Limburg, waar we inzoomen op de negatieve gevolgen van stikstof op de natuur. Een gebied met kalkgraslanden, in Nederland zeldzaam en bedreigd. Daarom wordt hier ook ingegrepen. We staan hier bij het natuurgebied bij de Bemelerberg. En hier hebben we sinds 1942 al eigendommen liggen. En dan met name de kalkgraslanden en de hijsgralengraslanden die op deze hellingen voorkomen. En die zijn ook niet zo blij met te veel stikstof? Nee, die zijn niet zo blij met te veel stikstof. Die zijn in het algemeen niet blij met heel veel voedingsstoffen. Het zijn arme graslanden qua voedingsstoffen en het zijn taaie plantjes die daar kunnen groeien. Ja, en stikstof zorgt voor te veel voedsel. Zorgt voor te veel voedsel. Dat is niet goed dan? Nee. Vreemd, hè? Ja, de algemene soorten gaan dan de overhand nemen, waardoor de bijzondere, zeldzame soorten verdrongen raken en verdwijnen. Ja, zo'n struikje, dat willen jullie eigenlijk niet, hè? Nee, als het er eentje was, was het geen probleem. Maar je ziet het hier al in de helling overal. Het zijn er heel veel. En normaal lopen hier gewoon de schapen, onze Mergelandschapen, en die houden dat bij. Maar we moeten ze de laatste jaren steeds vaker en steeds intensiever helpen. Ja, want de schapen die vreten dat niet, Nee. maar ik begrijp geiten wel. Ja, klopt. Geiten hebben we de laatste jaren ook al bijgevoegd, omdat die wat vaker voor het houtige gewas gaan. Ja. Ja, hier zitten ook behoorlijke stekels aan, dus daar laat je ook nog wel snel als geit. Dus daarmee moeten we als mens toch ook steeds vaker stukken maaien. Ja. En waarom is dat grasland zo belangrijk dan? Dit is een heel belangrijk grasland omdat het een heel soortenrijk grasland is. In een goed ontwikkeld kalkgrasland kunnen per vierkante meter wel 30 tot 40 verschillende plantensoorten staan. Terwijl je in de rijkere graslanden, bijvoorbeeld langs de Maas, maar een bepaald aantal soorten hebt. En dat zijn ook nog dan wat algemenere soorten. We zijn van beneden afgekomen. Dan zijn we eerst door het gedeelte gekomen waar de kalk aan de oppervlakte komt. En we komen nu in het gedeelte waar de grindige onderlaag aan de oppervlakte komt. Die is daardoor ook wat zuurder en daar heb je ook een ander type en dat heet hijsgraalgrasland. Doordat er steeds meer stikstof valt, wordt die ook eigenlijk te zuur. Okay. En dat werkt dan weer nadelig voor de vegetatie die hier kan groeien. Dus los van de extra voedingsstoffen die er komen, wordt het ook zuurder, waardoor het eigenlijk aan twee kanten negatief beïnvloed wordt. Ja, wat zie je dan verschijnen wat je liever niet wil? Je ziet veel meer grassen komen, je ziet de brem veel meer opkomen, de braamstruwelen komen steeds meer door. Ja, en dat moeten wij dan met de begrazing en met maaien onder de knie krijgen. Maaien lijkt me hier wel een hels karwei, hè? Dat is inderdaad best een uitdaging. Ja, hier zie je dus een plek waar we al sinds 2007 werken aan uitbreiding van die kalkgraslanden in die hijsgralengraslanden. Dat doen we door de toplaag die te voedselrijk is af te graven en een maaisel van soortenrijke graslanden op te brengen, zodat er ook weer een basis komt die kan kiemen. Ja, dus zie je ook veel meer soorten planten hier? Ja, je ziet hier inderdaad weer veel meer soorten planten. Nog niet die 30 tot 40 in die goed ontwikkelde graslanden, maar de soorten die arme bodem nodig hebben, die kunnen hier kiemen en die komen hierop. Ja, zou het afnemen van stikstof het allemaal beter maken hier voor jullie? Het zou het voor ons een stuk makkelijker maken. Het intensieve beheer kan dan teruggeschroefd worden, wat ook voor een aantal soorten weer wat makkelijker is. Want nu is het wel een puzzel op het moment wanneer je het kan doen. En je krijgt een rijkere natuur. Je krijgt een gevarieerdere, rijkere natuur en ook een natuur met wat extremere soorten die het kunnen doen in voedselarme situaties. En daar word je als boswachter heel blij van. Ik word er heel blij van, ja.